Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Van 8 tot 17 maart zijn de speciale Olympische Winterspelen in Turijn, de Special Olympics. En duizenden sporters met een verstandelijke beperking, die meten zich met elkaar op verschillende takken van wintersport. En weet je wat het leuke is? De 34-jarige Annieke Smulders uit Hulst, die gaat ons vertegenwoordigen, Nederland dus, en Zeeuws-Vlaanderen uiteraard, op het onderdeel skiën. Hoe leuk is dat? En ik ga met haar praten. Zeg Annieke, wat geweldig dat ik hier op bezoek mag zijn bij een echte Olympische sporter. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. Dus jij hebt een hele bijzondere voornaam, hè? Ja, Annieke. Waar komt dat vandaan? dat komt uit Hongarije. Oké. En wat heb jij met Hongarije? Ik ben daar geboren en van mijn 4,5 ben ik geadopteerd naar Nederland. Ah, oké. Dus en weet je nog iets van Hongarije of is dat... Nee, niet zoveel meer. Nee, je was natuurlijk nog heel jong. Ja. Oké. Maar sinds je 4,5 zeg maar, woon jij hier in Nederland, in Hulst? Ja. Oké. Hey, en heb jij nog contact eigenlijk met je familie in Hongarije? Of? Nee, want mijn biologische ouders zijn er jammer genoeg niet meer. Die zijn overleden? Ja, die dat zijn weet overleden. je dus. Ja, dat weten we. Oké. En heb je nog broers en zussen daar? Ik heb nog echte broers en zussen, maar wegens de privacy mogen ze de echte namen niet geven. Dus weet ik niks meer van. Oké. Maar je zou het wel fijn vinden om ze een keer te zien en te ontmoeten? Ik wil ze wel ontmoeten graag. Oké. Maar het is dus best lastig om ze te vinden, zeg maar. Oké. Ja, nou. Oké, Hongarije. Maar goed, we waren hier omdat jij een skier bent. Ja. En niet zomaar een skier, jij bent een Olympische skier straks. Want jij gaat naar de Olympische Spelen. De Special Olympics. Ja, maar dat is ook Olympics, toch? Ja, dat maakt verder niet zoveel uit. Hoe is dat skiën bij jou begonnen? Ik ski al van mijn 10 jaar. Eerst lekker met mijn ouders en mijn broer. In het buitenland, Zwitserland, Frankrijk, Oostenrijk, Tsjechië. Ook in een klasje, maar ja, ik was al vrij snel mee weg. Dus. Want hoe ontdekte jij dat je echt goed was in skiën? Vrij snel. Want je hebt dus echt talent, want je zit niet zomaar bij het Olympisch team, denk ik dan, toch? Nee. Ja. Hey, en dus je ontdekte al vrij snel dat je er goed in was, hè? En hoe heb jij het talent verder ontwikkeld? Hoe is dat gegaan eigenlijk? Ik ben dat blijven doen. Ook met een Belgische organisatie ben ik in Deurne gaan skiën. Dus trainen, zeg maar. Trainen. En is dat is gewoon zo'n indoorbaan? Nee, dat is een dat waren borstelsbaan. Oh, een borstelbaan. Oké. Ja. Maar in ieder geval geen echte sneeuw? Nee, toen nog niet. Nee. Dus eerst in Deurne? In Deurne. En daarna later kwam Terneuzen. Hebben ze in Terneuzen gebouwd, een skibaan. Indoor, kunstsneeuw. En sindsdien ben ik daar eigenlijk gaan trainen.
Alleen volgens, ja, mijn moeder zei van ja, ga eens mee met de training, 's middags, technische training. Want er is daar een leraar die eigenlijk les gaf. En ik ging eens mee en ja, sindsdien doe ik eigenlijk technische en nu ook slalom. Oké. Dus het klikte en ze zagen het er wel ook in jou zitten dat je goed kon skiën. Ja. Dus sindsdien ben je een teneus aan de bak. En hoe vaak train jij? De maandagen train ik, ja. Oké, en hoe lang is het? 1 uur, 2 uur? 3 uur. 3 uur training? Ja. Iedere week? Oké. Ja. En doe je dan daarnaast, naast de skitraining ook nog krachtoefeningen doen of zoiets in de sportschool? Of hoe werkt dat? Nou, sinds dat ik nu meega naar Turijn, doe ik wel eventjes krachttraining en hardlopen. Een beetje meer dan anders. Want ik vind het helemaal niet leuk. Maar okay. Dat is een moedje. ik doe het wel. Ja, sinds dat ik het meer doe, vind ik het wel leuk. Ja, maar het is ook nodig om... Ja, voor conditie ook. Ja, want als ik het niet doe, ja, dan... Ik ben nogal gauw van... ik stop ermee en ik doe het niet meer. Zo, vooral in de winter is dat heel moeilijk. Ja. Ja, dat snap ik. Ja. Hey, en moet je ook nog, moet je nog speciale dingen eten of juist niet eten? Of drinken of niet drinken? Nee joh, ik laat gewoon op me eten. Ja, maar het is niet echt een speciaal Olympisch dieet of zoiets? Nee, oké. Hey, ik begreep dat jij deze week zelfs nog in Liechtenstein aan de bak moet, hè? Ja, dat was wel leuk nieuws. Ja, want dat wordt de eerste keer, begrijp ik, dat jij op een echte berg met sneeuw op wedstrijd gaat skiën. Ja, mijn eerste wedstrijd in Liechtenstein. Ja, want met je ouders ben je natuurlijk gewoon gaan skiën. Ja. Deed je dan ook wel eens wedstrijdjes, gewoon voor de lol? Ja, er stond daar een keer zo'n slalom, zo'n voor tijd, voor de fun. Ja, daar ben ik al eens, maar ja. Maar nu is het echt? Nu is het echt wedstrijd. En moet je dan ook al skiën tegen mensen waar je ook in Turijn tegen moet gaan skiën? Of weet je dat niet? Ja, er gaan er wel mee. Er gaan er 9 man mee. Van je eigen team? Van mijn eigen team, ja. Ja, maar jij moet natuurlijk straks skiën tegen mensen uit Oostenrijk en Oostenrijk, Zwitserland. Duitsland, Luxemburg, Liechtenstein zelf uiteraard. En zijn er ook nog mensen uit bijvoorbeeld China of zo? Nee, dat is in Turijn. Dat is niet in Turijn. Dat is alleen maar mensen uit Europa, zeg maar, die daar... in Liechtenstein is het maar 10 landen. Oh, sorry. Of 10 landen, ja. Oké, maar in Turijn, daar komt de hele wereld, denk ik, hè? 103 landen. Zo. Dus dan is er ook heel veel competitie. Dan moet je ook wel echt aan de bak. Wie weet ski ik wel tegen een Hongaar. Dat zou zomaar kunnen, ja. Dan moet je eigenlijk al een beetje Hongaars leren. Ja, eigenlijk wel. Ja. Hey, we gaan het even hebben over die winterspelen in Turijn. Het lijkt mij heel erg spannend dat je daar mee mag doen. Hoe zie jij dat? Ik vind het ook spannend, want ja, dat is nu natuurlijk de eerste keer dat ik mee mag doen. En ik ben ook ingelood als eerste uiteindelijk. Als eerste van je team, zeg maar? Ja, jij bent de topvrouw, zeg maar. Moet ik het zo zien? Ja. Wauw, zo. Hey, ik begreep dat je ook eigenlijk al mee zou doen aan de vorige Spelen. Klopt. Maar die zijn afgezegd. In Rusland. Ja, maar dat werd eerst afgezegd vanwege corona en daarna de oorlog in Oekraïne, begreep ik. Nou, dat was wel een beetje pech dan. Ja, was heel teleurstellend. Ja, want daar had je ook heel veel voor getraind, neem ik aan. Ja, alles was eigenlijk gedaan. Zelfs het vliegtuig was in orde en het hotel had ik al gezien. En toen kreeg ik het hoor dat het uiteindelijk werd geannuleerd. Oh, nou dat lijkt me heel vervelend. Maar nu gaat het wel door. Nu gaat het door. Ben je eigenlijk al een beetje in topvorm nou? Ja. Ja? Jij denkt wel van, ik ga al die mensen, die ga ik wel een draai om hun oren geven. Ja? Ken je de mensen tegen wie je moet skiën? Van mijn team? Nee, juist van de andere landen. Nee, ken je die? Nee. Dus je weet ook niet of jij beter bent dan hun? Of, nee, want wij worden ingedeeld in categorieën. Ah ja, oké. Dus en in welke categorie zit jij dan? Ik zit bij vergevorderde. En dan moeten we eerst de division doen. En dan de wat?
Division. En wat is dat? Ja, dan moet je gaan ze kijken. Ja, dat is moeilijk om uit te leggen, maar dan gaan ze kijken hoe goed dat je skiet. Ja. En dan word je ingedeeld in groepjes. Oh, oké, dus je skiet eigenlijk tegen mensen die Hetzelfde, wel ongeveer zo goed zijn als jij. Ja, dus klopt. je gaat niet tegen iemand skiën die heel erg veel beter Nee. of heel erg veel slechter Nee, is dan jij. want Oké. dan zou het niet eerlijk zijn. Nee, dan is het niet eerlijk inderdaad. Nee. Dus iedereen maakt kans. Ja. En als je nou een medaille wint, hè? Ja, Zou zomaar kunnen, hè? daar ga ik wel vanuit. Ja, hè? Ja. Wat ga je ermee doen? Komt die in de kast erbij? Ja, dat komt daar in de kast. Ja, hè? Want er hangen al allemaal medailles en bekers en je hebt Ja. er best al veel gewonnen, zie ik. Ja, Dus, ja. Waar heb je nou het meeste zin in bij de winterspelen? Afgezien van het skiën, want daar heb je natuurlijk sowieso zin in. Maar... de openingsceremonie Ah ja. vind ik aan de ene kant wel heel spannend. En je moet ook meelopen dan, denk ik, of niet? Met... Ja. Ah ja, oké. Wij gaan meelopen. Ja. En waar is het? Het is in Turijn? In maar Turijn is zelf, het in ja. een sportstadion? Dat weet ik niet. Of... Ik denk wel in een stadion, Zo. zoals ik zag. Met vuurwerk en van alles. Ja, erbij en zo. een show erbij. Wauw, dat wordt wel heel erg leuk, zeg. Ja, Hey, en gaan jullie nou na de Spelen ook naar de koning en de koningin? ja, dan gingen we ook de huldiging. Dus dat weet je al dat dat gaat Ja, dat gebeuren. weet we al. Wat zou je tegen ze willen zeggen? Stel nou dat Willem-Alexander zegt, hey, en ik u? Hoe is het? Dan zou ik zeggen van, goh, ik heb u al veel op tv gezien, maar nog nooit in het echt. En bij deze heb ik in het echt gezien. Oké. Zou ik wel leuk vinden. En dan de koningin natuurlijk ook. Ja. Wat leuk, man. Dat gaan toch niet veel mensen meemaken, dit. hè? Nee. Nico, realiseer je dat? Ja. Dat dat heel speciaal is? En je mag maar 1 keer meedoen. Aan de Spelen? Ja. Ah, oké. Hey, jullie zijn met 21 sporters, hè? Ja. In dat team. Waarvan er 8, dacht ik, skiers zijn, of 9? 8 of 9 las Ja, ik op de zoiets. site. Ja. Kennen jullie elkaar eigenlijk allemaal goed van het team? Ja, nou ja, goed. Ja, we hebben kennismakingsweekend ook gehad. Dat doen ze bewust natuurlijk. Ja. Ehm, En wie is je beste maatje? die gaan niet mee, maar Oh. ja, die Maar is van degenen die wel uitgeloot. meegaan, Maar ja, een beetje iedereen wel hoor. Je kunt met iedereen Jawel. wel goed opschieten. Het Oké. moet wel, hè. Hey, en Je- hebben jullie dan allemaal een eigen kamer straks in Turijn? Of slaap je met iemand op de kamer? Heb je een maatje? Ja, dat weten we nog niet allemaal. Maar we slapen wel. Er waren kamers van 3 tot 6 personen. Oh, zo Dan met mijn meerdere coach mensen. zei, ja. Ah ja, oké. Ja. Ja, want dat lijkt me best leuk eigenlijk. Dat je het ook met elkaar Ja. even over de spanning kunt hebben. Maar ook gewoon een beetje lol kunt maken. Ja. Dat je misschien juist minder gespannen bent. Ja. Dat is natuurlijk wel Maar leuk. dat hè? weten we allemaal nog niet. Nee, je Die weet nog niet met informatie wie... zal heel laat komen. Ah, oké. Ja. Ja. Nou, ik ben hartstikke blij dat ik jou gesproken heb. Dankjewel. En ik wil jou ongelooflijk veel succes wensen in Liechtenstein om te beginnen. Ja, maar natuurlijk dankjewel. vooral in Turijn bij de Olympische Spelen. En ja, ik hoop eigenlijk dat er straks daar in die kast Ja, een gouden medaille hangt. ja, dat hoop ik ook. Want jij gaat meedoen met slalom en nog andere onderdelen? In Turijn ga ik meedoen met de slalom, reuzenslalom en super G. Oké, dus je kunt 3 medailles winnen. Ja. Wauw, dan moeten we nog een keer terugkomen. En dan gaan we die medailles hier bewonderen. Nou, en ik wil je hartstikke bedankt voor het gesprek. En heel veel succes in Turijn natuurlijk. En kijkers van Omroep Zeeuws-Vlaanderen, hartstikke bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. En willen jullie nou iets meer weten over de Special Olympics? Dan verschijnt hieronder het adres van de website waar je naartoe kunt. Dank jullie wel.